Dit is een videoproductie van inmil.nl en de Nije Krant. Thijs Hendricks Tweewielers in Van Rooij opende op 1 april 1989 de deuren. Nu, 30 jaar later, kijken we terug op die periode. Aan Thijs de vraag of hij destijds had verwacht dat hun fietsenzaak zo groot uit zou groeien zoals we hem nu, anno 2019, kennen. Nee, dat had ik niet verwacht, Krené. We zijn heel klein begonnen aan de Dorpstraat, 100 vierkante meter. Toen zijn we na 4 jaar zijn we hier naartoe gegaan en dus zijn we begonnen met 300 vierkante meter. En in de loop der jaren zijn we uitgegroeid naar 1000 vierkante meter. Ja, dat had ik niet durven te dromen, nee. Even terugkijken, want hoe ben je destijds ooit hiermee begonnen? Hoe ben je in DEVAC terechtgekomen? Nou, ik ben eigenlijk van kleins af aan al. Ik was al laat met de spap in de schuur aan het fietsen maken, bandjes plakken. En ja, beetje bij beetje ben ik er zo eigenlijk ingerold. En toen kwam ik van ATS af en middel. En daar heb ik daarna de opleiding fietsmaker eigenlijk gedaan. Toen ben ik naar hier Wanrooij gaan werken. Toen ik 2 jaar in Venrooij bij een broer van Wim Teunissen. En toen kreeg ik de kans om hier te beginnen toen ik 21 was. En zo ben ik eigenlijk ingerold. Want toen hadden 30 jaar geleden de zaak van Wim Teunissen overgenomen. Ja, dat klopt, inderdaad. Wim die zat met zijn gezondheid. En toen kreeg ik de kans om hier aan de slag te gaan. En die kans heb ik gegrepen. Ja. Het was wel iets vroeger als wat ik eigenlijk van plan was. Want ik had zoiets van, ja, als ik 5, 26 ben, dan begin ik er een keer mee. Maar toen kreeg ik de kans met 21 al. En toen hadden we zoiets, ja, als je niet probeert, dan weet je het niet. Hè? Ja. Dus het is ja, goed uitgepakt, ja. Menen we zelf. Vooruitkijkend over die 30 jaar, het is echt telkens gegroeid, maar je hebt ook jezelf steeds meer gespecialiseerd in bepaalde branches van fietsen, toch? Ja, dat klopt. Helemaal in het begin hadden we nog bromfietsen erbij, maar ja, daar zijn we al vrij snel mee gestopt. Toen zijn we op mijn racefietsen en mountainbikes begonnen. En ja, daar heb ik een hele afdeling van gekregen. En dat is aan de andere kant van de winkel. En ja, de e-bikes, dat is de laatste jaren gewoon heel erg in opkomst. En daar hebben we ook een heel groot assortiment in. Ja, als je ziet wat er in die 30 jaar veranderd is, ja, dat is gewoon niet meer te snappen eigenlijk. Zo hard heeft dat gegaan eigenlijk allemaal. Ja. Ja. En hoe blijven jullie bij in deze branche als er zoveel blijft veranderen in fietsen? Regelmatig naar beurzen gaan uiteraard. Goed geschoold personeel, die gaan ook regelmatig naar cursussen. Want in de werkplaats, ja, dat komt steeds meer op die jongens af. En ja, een goede werkplaats is gewoon heel belangrijk. En ik merk gewoon dat we het steeds drukker krijgen ook in de werkplaats. Met de service, de after sales, die is gewoon heel belangrijk. Naar de toekomst kijkend, daar zijn jullie op dit moment ook al volop mee bezig. Want sinds 1 januari is er een partner bijgekomen in het bedrijf. Ja, dat klopt. Rob Hendricks is erbij gekomen, de zoon van mijn broer. Die is vanaf 1 januari toegetreden in de VOF. Het is niet zo dat wij ermee gaan stoppen, absoluut niet. We gaan nog jaren door, maar we zijn wel verzekerd van de toekomst. En Rob die werkt al 8, 9 jaar bij ons. Dus daar zijn we wel heel erg blij mee. We hebben een partner gevonden die het op den duur ook over wil nemen. We hebben zelf 2 dochters en ja, die geven er eigenlijk niks om. En daarom zijn we heel blij met Rob. Sinds 1 januari 2019 is Rob Hendricks uit Wilbedoort mede-eigenaar van Thijs Hendricks Tweewielers in Van Rooij. Aan Rob de vraag hoe hij in dit bedrijf terecht is gekomen. Als klein jongetje op zaterdag hier een beetje helpen. En daarna ben ik er even tussenuit geweest om in de auto's, te gaan werken. Maar ja, de fietsen, dat was toch mijn ding. En nu ben ik alweer 9 jaar terug. Ja. Ja. Wat is er mooi aan dit vak als fietsenmaker? Heel divers. Hier heb je sportief, racefiets, ATB. Zelf ben ik ook sportief. Met klanten omgaan, dat vind ik heel leuk. En dan heb je nog in de werkplaats het sleutelen. Dus eigenlijk alles zit er wel in. Ja. Ja. Fietsen maken, daar word je niet zomaar. En tegenwoordig volgens mij zeker niet met al die technieken. Hoe ziet zo'n opleiding eruit? Heel veel cursussen blijven volgen, zeker met elektrisch en zo. Je moet altijd een beetje bijblijven. Online cursussen volg je voort. En dan heb je inderdaad de opleiding fietsenmaker is er ook. Ja.
Hoe ziet nu de toekomst eruit sinds 1 januari mede-eigenaar? Hoe ziet de toekomst van Thijs Hendricks tweewielers eruit? Ik denk dat het belangrijkste is op deze voet doorgaan dat we er ook echt voor de klanten zijn. En toch je eigen ding blijven doen waar je goed in bent. Ja. 30 jaar Thijs Hendricks tweewielers, hoe wordt het gevierd? We hebben 6, 7 april hebben we een grote show. Bij die show hebben we ook een fietstocht hebben we uitgezet. Dus dan kunnen de mensen hier 's morgens vroeg naartoe komen. Dan krijgen ze een kop koffie met een plakje cake. En dan krijgen ze een route van ons mee. Dat hebben we samen met de ANWB eigenlijk uitgezet. Dat is een route van 37 kilometer. Ze krijgen een tasje mee met een lekkernij erin. Dus dat ze onderweg toch een keer nog even iets kunnen pakken. En uiteraard met die show, ja, dan hebben we ook de hele dag show met verschillende aanbiedingen eigenlijk. Bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my white, you say bar, I say bite, you say shark, I say him and yours was never my scene, and I don't like Star Wars. You say Rose, I say Royce, you say God, give me a choice. Say Lord, I say Christ, I don't believe in Peter Pan, Frankenstein or Superman. Wilt u meer weten? Check dan de website www.thijshendricks.nl en like ook de Facebookpagina.